met wie heb ik het genoegen? Juist links. Jee. Kastelein dus, en wie lang al? Nu eind mei 45 jaar. Boah. Ja. En wie ziet je ooit kastelein geworden? Dus een van mijn ouders heeft het overgenomen. Dat is nu de derde of vierde generatie is het. Dus, En staat er al een volgende generatie te trappelen? nee, ik heb geen kinger. Maar misschien, dat weet ze nooit hè. Wat is dat toch met die cafés tegenwoordig? Dat die het allemaal zo zwoer hebben. Ja, wie ik begon waren in tegen ongeveer 44 cafés. Op pakweg 18.000 inwoners, meen ik, tegen laat. En er zien er nog geen 10 meer over. Dus, en de tendens is nog minder weer. Maar wie komt het? Ja, Daar heb je vast wel een... Ik Daar weet heb het je vast niet. wel een mijne Het over. is, ja, wie zeggen ze in de streken? Oud Mannekes Café, biljarten, ja, Hamburg. Wat er van over is. Biljarten, dat schijnt nog enigszins. Maar ook toklassig en jeugd. Dus, ja. Ik weet het ook niet. Maar- In mijn leeftijd is gewoon weer nu mei 76. Dus ik bedoel, ja. Oh, maar dan is het toch op een gegeven moment, zoals ze zeggen, wel een keer gedaan, of niet? Met het kasteleins gebeuren. Nou, maar ik heb al afgewoond. Met vasteland heb ik organen maar opgehouden. Binnen dat het altijd leuk was met vastbouwen, maar ja. Er krijgt geen mensen meer voor te werken. Ja, en eerlijk gezegd heb ik er minder zin in. Want vroeger was dat toch het hoogtepunt voor een café, dat wordt toch te vastlovend. Dat maakt wel een groot gedeelte van het jaar goed. Dus, Maar je hebt nou bewust gezegd van, ik maak de café geen eens open. ik doe de met vastlopen. ik doe met mijn vriendin, wat we dus afkennen, 30, 40 mensen. Ja, de zaal is al bijna stopgelachen, want het buffet is toen kapot gegaan te koelen. En het kleine vergaderingen, voor de rest eigenlijk niks meer. Ja, maar ja, als ze 76 is. Ja, ik weet het. Ja, ik doe het nog een keer, hè, want met mensen hem gewoon. Maar dat was wel de zee geweest met de poekclub of wat, hè? Ja, wordt het hé? Dat wel, hè, ja. Echt hoor? Ja, Oh, dat is ook al... dat is al lang dat geleden. is al lang geleden, ja. Nou. Oh, ben ik even geweest met mijn brummerke. Oh, oké. Ja. Maar ook dat Bij is... de handboogvereniging. ja. Die had de handboogvereniging trouwens. het net niet de lezen. Batavieren. Dat is de oudste sportvereniging van Tegelen. Sportvereniging, hè, van 1906. Toen was dat al een sport. Handboogschieten. Ja, had ze er drie in Tegelen. Op stel had ze de Mau Mau. En bijvoorbeeld die jongeren op de hei. Robin Hood. Of nee, ik weet niet meer. Ja, weet je die jongeren? Mau. De Mau Mau, ja. Waar komt dat dan vanaf? Het zien een stam te zien ergens in Afrika. Ah, oké, Mau. Nou ja, ze zeggen ook wel eens, wie Dat jij is het Mau. tegen je had, geef me Mau. Ja, Dat is misschien, meestal geen goed teken. misschien komt dat toch wel vanaf. Hey, en die Batavieren, 1906, Ja. is dat nog een vereniging met een enigszins bloeiend bestaan? Nee, ze bestaan nog wel, maar ja, alleen die oude zitten nog. Normaal is het dinsdagsavonds waar het de club boven. Ja, de huisnemers meer. Die werken allemaal af. Ik weet het, die hadden toen altijd, we waren toen met allemaal die dorpen, Graashoek, met Venlo, Blierik hadden ze er ook, hè. En die deden dan met de andere, Voor een bepaalde bokaalschieten of nou, zo voor een Rijn. Oh, oké, dan heen je dan door. Kijk wat dat ligt te spinsen. Het maakt zich al weg. Oh, nooit. Oh, dat is de bewuste vriendin. Ja. Ja. En wie lang kent je elkaar? Eens kijken, 44 jaar zit ik erin. Ja, 42 of 43 jaar. En die zoet zeker niet een keer zoet die toevallig aan de tap en toen sprong de vonk over. Nou, die kosten ons al. Oh, Maar
Het had er toen WG begonnen, had het zoals in geen angers gaan doen, binnen een baas werken. Ja, nu heb ik er geen zin in, het had alleen maar zin dan. Ja. Ja. Ja, het kan verkeren. Maar ziet je een echte tegels, hè? Ja, ja. Ja? Ik zeg je nou, de derde, vierde generatie zit hier erin. Hier is vroeger een beugelbaan gestaan nog. Ah. Er was slechterie bij, daar was nooit het circustijd, er was vroeger een slechterie. Dus ja, vlees eten weer ook minder. Dus je ziet eigenlijk, zie je in de slechterie groeit geworden? Nee, Nee? nee. Maar toen was het al café. Ik heb hier nog met gemaakt, daar was vooraan, daar was het winkeltje. Daar heb ik nog met gemaakt, heel even. Boksenboom. Ja, maar mijn beroep is eigenlijk boekdrukker. Missie gezeten. Boekdrukker. Ja. En wie wordt ze dan uiteindelijk, als ze dat vak geleerd is, Nou, omdat er geen nemers de boeien deur nemen? ja, we zien met 7 kinderen. En ons mam die deed dat hoofdzakelijk. En ja, die zag, wie zei er mee uit? Hebben een vergadering gehad achter in het kamertje. Ja, doe van hem maar door, zo. Nemers deed het. Oh, dan dacht ik, zei ik, die proberen maar een jaar. Nou intussen. 45. Oh, dat nog eens. Wat is het leukste Wie, wat bedoel je? van het vak, van kastelein? Nou, ik denk altijd met de mensen. Dat vind ik nog het schoonste. Maar ja, ja, dat wordt de bedienen er allemaal. Nou, pas is weer aan de kennis overleden. Die woonde dan wel in de rij hoor. Maar dat kwam altijd met kermis, altijd, ja, nog altijd even kaarten. Hè. Met de kermis ziet je nog wel op. Ja, Ja? maar dat is ook nog maar zo. Vroeger hadden we 2 kermissen en nu hebben we er maar 1. Dus Heb je ook drukker als de vrouw belde, excuses, zo van zit even met je nog aan de tap en dan zei je van nee, dat is al lang een hoes. nou zeg maar de lichte zeilbaan zeg ik altijd. Oh zo? Oh, dat was, Ja. oké. Maar goed, dus, ik vond het prachtig. Ik heb het heel moeten leren, joh, want ik heb altijd bij de collega's vroeger veel gezeten. Welke collega's? Die geen café hadden in Tegelen. Ah, oh, je zou ook hier aan de andere kant van. ja. Oh. Mijn moeder had nooit gezegd van de moest dit of de moest dat. Maar wie deed je dat dan? Als je zelf kastelein wordt en je zoekt bij de collega's, Ja. wie stond er dan achter de bar? Mijn moeder. Ah, Die had ook zo'n, nou rond de 50 jaar achter de vet gestaan. dat vind ik wel apart. Je wordt eigenlijk al de kastelein, maar als je zelf een glas bier ging drinken, dan sprong mam nog even in. Ja. Die sprong nog bij. Ja. Dat vind ik wel leuk. Die had het, dat was er een mijn vader was het rustiger. Die had zich aan zijn leven op de veiling gezeten, eerst in Venlo en toen in Grubberhorst. Maar mijn moeder had nooit over te poetsen. Dat had mijn vader altijd gedaan, 's nachts. Die deed altijd poetsen. Dit poetste de café. Mijn moeder had nooit over te poetsen. Oh, Dus ja, en wie doet dat nou? ik. Ja, maar mijn vriendin dan. Dus Maar dat moet toch aan het hert gewoon straks, dat als je een keer de deur achter ook dicht trekt, dat dan ook dit café, ja, dit is dacht- nog een van de 10 dus, in Tegelen. Ongeveer 10 jaar. Ik denk, ja, in het begin dacht ik ervan, wie ik er zag, van ik stop ermee. Nou, wat blij. Maar nou dan kan je toch denken, oh, verdomme, de leert toch wat 12 vingen. Ja, en dat is dat. Dat leven was is een leven. Geweldig. Want als je ermee stopt, dan wordt het ook in oogleven een stuk rustiger. Ja, nou, toevallig kon ik maandag vertrekken, kon ik weer fietsen. En dan kon ik weer een weg of 3, 4. Nu ga ik wat dat denk. Die via Claudia Augusta. Klinkt Fietsen. leuk. In bij Ausburg vertrek ik dan, dan ga je dan naar Oostenrijk.
Ja, naar Bootsen of nog. En als ik tijd heb, gewoon een Brascolo. Dat zegt niks. Nee? Don Camillo. Oh ja, dat zit me wel wat, ja. Daar zijn de opnames gemaakt vroeger. Ah, En daar dat is nog zwart-wit, hè, Don Camillo? Ja, en die komt naar mij op televisie, ik vind het geweldig. Ja. De sfeer in die films. En als ik dan nog energie heb, dan ga ik naar dat Assisi, Franciscus daar. Maar ik denk niet echt dat wel. En doe je dat dan met een voetelfiets of een Nee, kom. wielrenfiets? Nee, gewoon een trekfiets, trekkingbike. Ik ben naar Spanje geweest, Santiago, rondje Nederland. En dan gaan ze lien? Ja, daar gaat er geen flap met. Nou, zien toch, hoeveel van die fietsclubjes van mannen zien er niet? Ja, Dick Maar Biller. je doet dat dan alleen? Ja, ja. Oké. Ja, En dat doet de vriendin in de café? ja.